Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Vandaag zijn wij met de heer Nasib Dar, ook de voorzitter van Nieuw Suriname. Meneer Nasib Dar, hoe gaat het met u? Jawel, goedemorgen voor de Hindustanen, Ram Ram, en voor de moslim is het Assalamu alaikum. En als we kijken, meneer Nasib Dar, het is nu januari. Over een paar maanden hebben we de verkiezingen. Ik wil eigenlijk niet daarmee beginnen, maar hoe ziet u eigenlijk 2025 zitten met de verkiezingen? Boy, deze wordt de moeilijkste verkiezingen van Suriname. Ja. Het is ook een nieuw systeem waarvan je niet op iemand van je eigen district mag stemmen, maar je mag landelijk op iedereen stemmen. Toch, er zijn 51 namen, 51 plaatsen worden ingevuld en dan mag je stemmen op één persoon van die 51. Dus al is iemand helemaal op Kuala Samото, of iemand helemaal op Nikeri, of helemaal in Paramaribo en je bent van die kant, iedereen stemt op iedereen. Toch? Maar één stem. Ja. En als we even terugblikken naar 4 januari, was het de crematie van onze ex-president. Er is heel veel ruis geweest dat hij staatseer moest krijgen. Ja. Maar er was ruis zoals ik eerder zei. Maar hoe zag u dit allemaal? Kijk, ik condoleer ook iedereen hoor. Ik condoleer niet alleen NDP'ers, maar ik condoleer heel Suriname. Ook aan draaien voor Wani Brada. Maar hij was een grote zoon voor Suriname. En ik heb 2010 met hem samen gewerkt en daar hebben we 2 zetels ervan kunnen pakken in die samenwerking. En nu zouden we weer samenwerken, maar door problemen binnen de coalitie en ook deels misleiding zijn we eruit gestapt. Weet u wel? Anders waren we weer met de NDP-NC gegaan. Maar ik ga je zeggen, het is een groot verlies voor Suriname. Je zou niet toch? Ik heb met iemand samengewerkt en moet ik eerlijk. Trama bij kosmisch review verschrikkelijk. Tak ja, herde is don tak toranga man, dit, dat is zo. Maar met die man kon je over de economie en dingen, bepaalde zaken van Suriname, over de ontwikkeling, kon je echt lang met hem praten. Ja, zo heb ik hem ervaren. Oké. En als we nu kijken, de huidige regering, die werkt dus ook tegen om weer te komen, om weer in macht te komen, de macht te hebben. Maar als we kijken, de veranderingen die de huidige regering heeft gebracht,
Ziet u van, ze hebben iets goed gedaan, want er werd aangegeven zoveel keer dat ze niet naar de IMF zullen gaan, maar we zitten nog steeds meer en meer in leningen. En heel wat zaken gaan ook mis als we kijken naar de moneykartas van mensen. De mensen krijgen geen gelden. Hoe zouden we eigenlijk dit kunnen klaarspelen? Want u bent voorzitter, u zou eigenlijk misschien een idee kunnen hebben hoe wij dit alles kunnen oplossen. Kijk, ik kan heel veel zeggen. Nieuw Suriname als partij, ga ik je eerlijk zeggen, wij hebben een heel ander soort gedenken. En je bepaalde ze dan, man kan dat moeilijk het sabat denken van partij. Maar wij hebben ons gewoon gefocust op bepaalde zaken. En de dingen, als je kijkt hoe die dingen zijn opgebouwd, hoe men zegt, men gaat niet naar IMF, maar men gaat toch naar IMF, men heeft dit. En wij focussen op ons, wat wij kunnen. Kijk, vroeger planten wij 60.000 hectare aan rijst per jaar. Nu komt de minister zelf zeggen, we zitten op 15.000, maar we proberen naar 19 te gaan. Alsof dat een geweldigheid is, toch? Hij komt weer, men komt weer vertellen, men gaat andere zaken doen. Je hoort een heleboel ruis, bakhuis, je weet niet wat voor dingen het zijn, wat men geregeld heeft, wat het volk weet wat is. Er is ook een ding getekend over olie. Ja. Je gaat 750 krijgen of zo, maar niets is uitgewerkt. Alles is gewoon hoe het is. En dit maakt dat wij gewoon in het donkere blijven. Toch? Men zegt men gaat leningen nemen, men gaat dit doen, men gaat dat doen. Op den duur, sommige kan gebeten gewoon, nou hoe lekker volk jaren. 1. Heb je gezien, er is nu een open vacature voor een arts in het binnenland. Heb je gezien wat die man verdient? Heb je het gezien? Ik heb het toevallig niet gezien, maar hoeveel verdient hij? Men wil hem tussen 13.000 en 18.000 geven, SRD. SRD? Ja. Dat want ik niet. Toch? Zo iemand, dat zij daar maar studeren. Hoe zij daar maar studeren. Ik kan het niet passen. Is hij loon naar Goro? Oh ja. Dadelijk dan moet ik nog wat fout, er moest nog een 0 erbij of wat. Is het? En dat wil zeggen, en daarom zie je het wegtrekken van mensen binnen deze sector. Medisch ga je, zusters nog de man nog maar jippie, dit nog maar jippie, dat nog de, want iedereen trekt weg. Iedereen studeert of maakt moeite voor een beter leven. Toch? En je wordt niet behandeld daarna. Hoe de eerlijk, want dat is een arts. Ook is tussen 13.000 en 18.000. Want beleidadviseurs heeft niks aan dat doen. Me et you. Dat je acties revi, samen zo doen. If you have een score diploma, dan we maar sankos doen in de assemblee eventjes. Samen schrijven op een vinger. Dat is ook zo. Ja toch? Idee een probleem. Met bewijzen naar een open vacature. Dat is het ministerie. Je wil een rokot jammer. Nee toch? Helemaal niet. Okay. No, maar no wil een rokot jammer. En dat na een probleem zou op dat zo in de kondre. Mensen worden niet gewaardeerd. Kijk, binnen mijn partij heb je mensen. Je hebt mensen binnen mijn partij die na hun job, een reguliere job wat ze hebben, ook andere dingen doen. Je hebt trama quickie, je hebt trama prani, trama de man creatief, amana monteur, amana dit, dat, de mij doet dat, trama spuiter, maar het doorslees man, sana bakanda, zo op sana. Daarom zo mensen mij pina. En in loop gemiddeld safe zijn.
binnen een partij bijvoorbeeld, we kunnen recent zijn niet doen in 3 dagen, meneer Roosam. Die man is internationaal bezig. Niet gewoon nationaal, maar ook internationaal. Die man is iemand die medicijnen maakt voor je hoofd, haar dingen. Specialist is hij. Hij is stylish kapper. Hij is bekend in Suriname, in Europa, ik weet niet gewoon in Amerika. In China heb ik zelf zijn producten gezien. Ja, ik heb films gezien waarvan hij in China zelf in zijn producten. Maar if a man is niet hoor in schrijven, de sans zal mij doen de tekst zal mij zitten. De man zegt wel op zijn naam. Terwijl Karaman komt, jullie regering, daarom jouw ministerie van Economische Zaken. Roep hem. Dan kan man zetten zijn in plan. Je bent hier ook op adressie van me. Is een ding, is iets dat je kan verkopen aan het buitenland. Is een product van ons. Lek van we zeru olie, lek van we zeru bauxiet, aluminium, alasani, net zo. We kan zeggen product van mensen. En aan van mensen. Voor verschillende smaak. Ik kan zeggen. Toch? Maar toevallig zit hij binnen de partij, over hem ga ik praten. Dan, ja, gewoon verdiensten dat zijn dollars die je krijgt. Kijk, ik ga je weer iets wezen. Recent ben ik te weten gekomen. Kan je nog heugen, minstens even een leeftijd even je laten voor abin. Bijna Finet 2 moet het zijn hoor. Tijdens Finet 2 heb je duidelijk gezien dat Guyanezen hier waren gekomen omdat ze zouden beginnen met rijstplanten. Ja. Is dat weten? Ja. Mooi. Ik wees je nu. 700.000 ton. Zie je? Is je mijn naam verdiend? Ja. Voor dit jaar, afgelopen jaar. Voor het afgelopen jaar hebben ze verdiend 245 miljoen US dollar. En de man kon ik leren, ja, in zijn voor leerplan Alison. In de tijd van hun, daar hadden ze, ik weet niet wat er was, en daar hadden ze eigenlijk dit ding helemaal verwaarloosd. Of er was geen geld meer of zo. Nou, de man aan money, de man investeert 245 miljoen. Dus als ze naam bij doen best doen zo, ik dat ik in 245 miljoen, maar toen barkie miljoen niet met aan voelen. Die kan je pas volgen. Ja. Maar je liever gevolg gewoon verkoper, dan je kon een additie, dan een vaststelling, leningen op lening. En ook kanto. En het zijn deze dingen die mensen weerhouden en mensen verlaten het land. Ja. Wat malik rozen blijven. If a man is teken bisa, tak megwa Holland, of megwa België, of megwa san. Dema ontvangen maar open arm, dema natrobif sentekat at de medal ke de blad san sama apa no udo nga de sampo mekendresi. Ja toch? Mi abdamas in aparte. Sang na hoofd voor een afdeling, dus maar na basis voor een bepaalde afdeling. Maar dit is maar vrij bakan, dat is mijn quickies kapoor. Dit is mijn quickies kapoor. Je hebt trauma zo in een apartheid sami abi. Na, kira maar moto bakan na bro. Je mij produceert sap. De ma ap kwaliteiten per de mij produceert sap en de mij doen los tratrasan. Dus bij ons is het veelzijdig. Bijvoorbeeld als je kijkt bijvoorbeeld in Nigeria. Ik heb een jonge man daar, Ines. Ik sabi van mijn moro, waf de moro bigi producent voor wat ramu na panspeki na kompom. Temisi de mij kom bijna maar, de mij kom. Na Birgi voor de product. Is de net aan mij bel, aan mij temi voor je. Sap sang regering jo. Is de mij pot aan een prijs voor boulanger jo. Wan saka 800 kilo.
Dus if you want by Fifi Bulansi, 80 puluh. Yo manya magurung tu lagi. On doorsnee is een aman naman, ya magurung tu vooral this thing. Want amang chilap chunso heavy, out of new. Ya tak? Ja. Maar a kontra sef ne laten tu. Want de man is nos pangade man, sef sangade man. And this na de san say play na uno. This na de san is a news na mo ang guchawan change ko ini. Once may na parte sama producer. Once masa aparte opogi alama. Barfo man san pot furu na de. Roof minowanda macher. Ja. Teno uning kring. News na ma awang kring neng. Nooit ikayere kan wam cintro bibede. Ja, want faf atori tak bepaalde smabeki zo'n positie en bakar de man gue. Faf atori dat. Boy mo tegi elak bena parte asana wa ang eiser de terra wan. Bepaalde mensen hebben een positie gehad, zijn weggegaan, zijn lid geworden van andere partijen. Maar op den duur, je rekent dat je naar de man attitude dan zo afva. Maar amor belangrijk zijn vast aan het ding. Meer takier. Want tramai na partij moet tegen versnijden. De mij tegen me gewoon keihard. Toch? Maar de nasib daar. De soort man is man simoro in na partij. De helikopter man. Zo de mij kan de man helikopter man. En de man tegen me duidelijk. De man is wan moro. Wan si de man zelf moro. Mek de man gue. Uit de situatie. Is dat toch? Ja. En mi man. No me grap. Ja man, sanatrobi, if I go for Rocco, ja partij naar die hard. Ik heb jongens in de partij zitten die vanaf mijn tijd als voorzitter 2009 zijn gekomen en tot nu toe erbij zijn. If de man fin was of de man of fin was, de man no spang, de man Rocco kon ja partij. Maar je hebt trauma, de man tegen me voor, maar trauma kon, sano do niks ja partij. De man soort defensie even, de man tek post, de man gue. En de man tegen me naar Asanti reken af resoluut. Want ik eerlijk, ja, trauma met valk trobieren. Trauma tegen me schreef. If you're going to make that, no karde marat ne moreren. Want een valk trobieren zoeken waren voor die. En moet hij eerlijk mee open naar mijn leden. Ik kan tak vrij naar mijn leden. Omdat ik nog een secte mee draai. Ik draai een partij. En een partij die nieuws in naam. Na partij zou ja aanzet. Ewan losani. Luko. Zij de mim kon dat mi go beleg wan lid bijvoorbeeld. Min aftegi tak wan dame van parte ik wil iets kapu na de santa ibito. Ja. Min aftegi de santa. Ook als zo gewoon dat is abito. Maar mim sorry tak desma aba a mind fu denki we naar richting voor productie. En nieuws na mij go voor productie. Luko mi jari ja. Yesi karu prana bakaseso, luko ja, ik ga zo zeggen. Am zo disi motor uit mijn tuin. En dan zou ik me eigenlijk met elkaar in tuin. Want if we oaks, dan oaks 40 bosso aan wiki. Dan 80 bosso aan wiki, dan een tuin morgen. Toch? Dan een landbouw per se. Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng. Begadoti ano sheng na tampung fui ala. En die zit tegen je, die mag het niet. Dank u wel. Ja. En they can go looking, no one dressing next no spoit neta. 100% if one dress is spoity, ik kan melden school to make the man contact me. De man kan contact me, chami go kolera wan na malo man. En dan mina wan man sambi sa kikidis man. Ano de no one dressing no de. Let ja lupot, vanaf ja so yesi ne sangwe. Uno alam mala fa partij de bezig naar de sociale. En te was maar kowe stimulering. Wama af mi da penikeri. Gauri. Ama na bon falak pisjari. Toch? Maar in luku sama do gewoon na pepre. Gewoon na pepre. Ala wiki aboye ook skane 2-3 krat pepre. Met tegen. Gewoon. En is pepre ba prijs op piseto. Dat zeker die 800 om chip krat bese. Dus soa manaf op anu soa manaf go furu. Want trama e coin parte if go roof ja.
Trama ik kom in parte, is ja mij kom mooi weer, ja dat is mij. Na roof mij kom roof jaren. Je ziet sans met bepaalde partijen. Dere maar ik tak, hey, wo zit kom. Ano zit die na mij de. Roof ama denk je vroeg. En als aan toen nog mag abi en daarom nieuwsname kring. Karwan man mi partij ne se hier tak e amaris vervoeren van massa. Karwan. Me libe open. Karwan. No wama no de na partij sei roof. A partij disi en daarom je horen zo. A mustawa kring na netjes partij. Pesma kan vende presi. Man kan sedden sanikon. Toch? En jap man sang jaso in a partij. If you no lugu de mai stimuleerde se. Is er net misdom. Tuma mi partij takanga des refi. A trawai te ama tak boy. Mi wan pran so men afkat bom. Chaka trama. Ay ma probleem no de. Want misap markoter. Nos pa mo ko yepi. Of mi ka yepi so da yap de saot sane. Dus awang stimulera trauma, hè? A trauma sabasa ni, a markoteren, dus hij kan plant gewoon vermeerderen voor je die andere kant dit doen. En dan maar je hebt deze revisie onderling. Toch? Nou, leki one of them last bekong, amatak yon. Boy, mij een aantal aan wijfjes kapoe, maar a boko eigenlijk mim ken, ka boko of niet. Want tras maar bij een boko de man ken, klaar. Ik ken karan schoon. Dus we stimuleren ons revie, we je ons revie. Lek familia. En mijn vrije tijd na ja, zo mee besteden. Mina tra precies. Mina denki trasani go roof of zo, no. Mina desant mi koi mi ede noama ede en koi na pati. Omdat je moet ook clean netjes fuchara sango doro. Loko yap tramang sang ana e denki wan sang snel to e wakti mawa monika mek dape of monika mek so una ba ide dati te wa moni meki meka mek gi alamang e fu prato an kholu da meku praten alamang e fu prato an tin kholu meku praten alamang mau nom go roof asat mino mang e mine fadrage bena parte ano miwa waloma di na parte so sanowana sanati sanowan asandati srips refi disna sang say play bena news na ma uno nabasa natin. Daarom aparte opogi alamang mafipo pot vervoeren na ede dali farino ko. En meneer Nasib daar, u toetak, u heeft een samenwerking met de ABOP. Ja. En u ziet dat de regering is no bij Marokko naar ABOP. Ook de PL heeft heel wat ruzie gehad met de ABOP. Maar ziet u dat u wel heel fijn kunt werken met de ABOP? Met ABOP heb ik geen enkele probleem. Integendeel, ik want je san nomo samus verbeteren. Ik vind dat communicatie. Moest komt je morgen op, maar voor de rest ben ik nog een probleem. Ja, moet tegen elk misrefi eerder mee bij de Roko samen NDP, dat weten jullie in juni. En we trekken overstap nadat we dit werden meegeteld en worden meegenomen in zaken. Dan we trekken overstap en moet tegen elk keer. Ten hoe van je mi lobe verschrikkelijk van Aigo en wat eigenlijk nieuwsname allemaal ik is aan ruimte voor de Igisani. Het laatste jaar toch soort vergadering met Nigeria toch Samsa en klein hinar. Oké. En zo plannen we aantal de vergaderingen Ecuador. En zo weer ook Ecuador. Probleem no de moet elk de massa ver ook suitanga uno roko suitanga. En met dat contra sana limili. Is habito. En de mij hoorde vergaderen, de mij is aan het doen, uno hoorde vergaderen, we doen. Voor de rest is gevaarlijk netjes, min En dus natuurlijk met de vergadering zijn jullie nu richting voorbereiden richting de verkiezingen toe. Ja. Gaat het allemaal soepel of ziet u nog van want toesan mankeer ete? Nee, dus een uno lek partij, uno edu sani. Uno edu sani. De man ala de mij doet de Igisani op den duur we bundelen we charen kawan. Ja, ja. Stel voor in die keer in Saramaka ben ik zwakjes. Dan moet ik kijken naar een van die mannen in die groep die sterker is dan de man van mij heeft dat. Ja toch, dat als sting dat neerlaat. Ja. En Nikeri bijvoorbeeld, if Mina de boss, dan Mina de boss, dan Mi is zijn haar dat. If Marwina, usap tak alamat tak no amane bit berunsi dat. Dus dan
Dat we dappen. Oké. Ja. En if Shiva verkiezingen door, stel je voor, jullie komen aan de macht. En hoe gaan jullie bepaalde problemen aanpakken? Want criminaliteit ook is heel erg in Suriname nu. Ja. Je kan gewoon anytime van de dag anywhere beroofd worden. Maar het lijkt gewoon alsof de nodige instanties geen punt ervan maken of werk ervan maken. Ja. Hoe gaan we bepaalde problemen die echt groot zijn in Suriname oplossen? Dus moet je hier meer president Takwansani. Tak één ding, amambe boom, moro amoxi. Ja toch? En is de prijs daar maar. Ja. Comité. Aterat mi beda brandweer. Iso me money be convolant aterat. Vrije pot beda ala sosa. No indraya kondre sondro aan vrije pot. Vrije pot no de. Wat verwacht die oil en gas en dat na 2035. Allemaal maar 2030 maar misschien 5 jaar die mogen varen. Daim hoor rekening. De man is nog creatief. Hoe lost dat probleem zo op? Want je ziet dat de president van haar alles aan kon. En dat mag niet. Geef hem maar een ruimte met de beleid. Zet dat beleid. Zet den aan kon. Amor belangrijk zijn in de san is nou. Om gelokaliseerd sana bij amor bigi probleem. Een probleem wat zijn niet. Na armoede er. Ja. Na pinasas may pinar. Want bepalas ma, want ikarufo ma. Maar vigoda ifura man paya. Na ook to roof ya. Ja toch? Lek van prana grond just one man kon akot desani. Zonder niet. Na no roof. Ja. Na roof to toch. Dus im luka fast fa agradatie de. Toch? No yap traman. Sam bijvoorbeeld jezelf hier toch aanrijding hebt staan. De man zo'n drinks op en nakis makiri en dan mij waka vrij. Tramai no sa fama fen pin amandor tabloid lang. Jezelf is kita hey, amas gweba. Dat na ook toen na stimulering. Want evita kino ma fen ama. Luko, dire man betaki pronoop nang atrama furu to. Fane dahan. Fane man duro ta Francis duro ta ako. So men bawa que ni deta papasi ala sot sandi. Fana man. Ala de sante play tuto. Dan sant estimuleer a criminaliteit wa apchima isitak e. Luka man rook so meni da luko na accept ngami. Amo te ken kan suar wan ketia. Dus je moet begin a boom voorbeeld. If you like lanti, you begin ga bigi voorbeeld. I begin sani it take the man. O men man ju jere de laatste periode soort om drugs. De jere de kilo. De man hoor man. Je jere vorm foute meki dise meki de so saande meki. Maar na je stimuleren was hier toch. Dus mi doe op chinsani. Jo hoor mi soort om mek om een sensatie. Je toch de mopot bij ketting dief dis dat. Ja. Aman san charat atubar kilo. Nee onvoorrecht. De mij pot initiale AR DS wil van mina JN zo de mij pot. Maar if na mi be hara ketija de man best pot in direct nasib daar ketting roven. Ja toch? Ja, inderdaad. Ja buan tuman. De man jere mi goro kanga abo. De man tak ja u jere batak nasib daar go suku concessie. Nasib daar no mas isso coisas. Mina interesse. Maar even goed, ik kan zeggen dat gewoon de man uit dat groep dat voer. En de man praat en niet eens een bonje of niet. Niet eens een pis van vreemd of niet. Daarvoor kan het. Ja toch? En dit met de man dat ongefundeerd hè. De man no zie, de man no jere, de man gewoon de man kan gewoon niet. Maar wanneer de man uit dat groep dat voer. Of voer zijn we dat bon praatje maar krabben meer. Ja dat man straks kan. Dat de osso voer de man economie die bonjo. Maar niet eens wat vreemd nog is. Maar mijn Spaanse is het. Dus alibi is deze op Barabara. De man het tegen criminaliteit is werkelijk.
Maar anegi asani tu tak im goruf. Ja. En alibi mek wasani im roko. En jaso in aparte nieuws nama. Mi etaki if je roko minano ang problema ngay. Maar ifinano mlanga inom de wan rover yan. En ja man ook toe. Deze man kwam man kon nepe isya man kon leka is dole kwam puspus. Tamang kies posisi. Dama ook moeilijk de vrouw nou. En ja ook toe omgekeerd, vrouw ook toe. Minoan desman dat ook ten aparte yan. Dus zo staat minoan hier. No. Ino machtsmisbruik. Ja. Ja toch? Look om mijn bonden met de voorzitter. Teno me op SAB toch. Ooit hier tak minen karen was dat molest vrouwen die dat nooit toch. En minen verwachting voor nou mijn partij toe. Men verwacht allemaal decent. Udo uroko boom voor sau actie doe hier ook. Doe is aan die man, ook doe trasani. Trouwens hier toch bigi minister met buitenvrouwen dat omdat de man de normaal de mij waka. Mino wat ik hem zien bro, maar komt dat. Pus is tref ne look op de man. Toch? Pus is tref ne look op de man. Dus tamakis positie daar, ama vrije op het. En uno nabasanti, uno no wana santi. Daarom aparte op allemaal sadai open eerlijk en die wan roko die land en volk op. Om met die eerlijk, if we allemaal if we no be roof, just in dat model. Want je jere nengere, tramai roof brede, tramai roof zo. Maar if allemaal be roko eerlijk, allemaal be abon brede no. Ja. Mano bo pina, mano bo shuakia. Toch? Mi esi bijvoorbeeld. Want toen is me gosdanga maar ons dat in vrij. Want dat we tak politiek zijn niet ook kan tak vrij dat dat me anga mai taki. Is dat om mijn mami sia mai yepi? Is dat om mijn mami sia mai yepi? Bepaald maar bij tak mevrouw later. Verleden met jou man go bij Tracy. Da amaks mi sumina tak yung mi sumini ara. Sabab abadrak so pumaso. Yung amatang no, awan si ka abatare si ka de. Dus in een Libi, luka Libi ook toe. Tewamang e yep afvolk. Tewamang e roko nga desma sama. Tom tanga man. Iya bito. Ko power ko booster so abi. Jaso in sana im luko im hori kare. Bedrijven op bedrijven broko yare. Trama op bedrijf. Dan bigi lafmang. Wan bigi leider jaso in sana sa mai kar bigi leider. Wama op wan tandenstoker fabriek. Na GSV. Amala fa manteleka fabrik broko. Metegi. Wala ta ko first masan de demora ma. Bapala san im sorry. Ja. Ja to. Minangayu na yung mang. Minangayu na yung boy. Kuno tek den verkeerde denki sa de mayo. Mama koko ng one new denki, koko ng one new pasi. Darama partages de new sinama. One new pasi na one new denki. Lugo malang ro sa blad bakang kisa ko. Abakang gawa bigi parte abakang kisa. Kisgiwan tra bigi parte. Mamatak no miloba system ja sumetalya. Ama ko na mito. E faguta mabakang kisa giwan tra parte ro. Uli na. Ala parte bo aksama ko. Toka may kisa giwan. Amatak no misitak elam abrek ko nila ko ay. Telek no ubung. Minusap. So olang ha. On misrep na ba para sa niya. Want tapate kung bigi soms inema control ala sipa. Maar tenno hij lukt me aardig. Nanga de lead of me. Voor wara santa plek. Dankjewel meneer Nasib Dara, bij de mooie takkie. En natuurlijk wens ik u heel veel succes richting de verkiezingen toe. Ja. En ook dat alles wat u heeft gezegd, natuurlijk over eerlijk zijn en land en volk helpen, dat dat in daadwerkelijk waarheid berust. 100%. Trouwens, jullie kennen me sinds 2009 echt actief in de politiek. Ik was al eerder lid
van Nieuw Suriname toen was meneer Nanan Pambi. Ja. Voorzitter nou maar san op met grap ook toe era. Amat no besan daarom ama no be mana bepaalde san ya matak. Luku say kan duan me guerra mino mana nga bepaalde systeem. En dan mana wan dat drama bede. Ja, arts spesialis. Top kerel. Wama sami api zodat te mimite altijd wan babbel zitten. En brada tu mamotegi wansan. A politiek moet ook anders kunnen. En kogo tapo eerlijk vasita pa politiek. En kono ganga intrisie sanif go bedriegisma, sanif go roofma of wama takwa sani de krabama sroto asana tu nom do. If wama takwa sani ama inom de belida kan do, right? Want if you want takwa sani kan take. Ma take tapo fasi saifi. Want if wama legi mi tu asai hat mi tu. Ja, toch? Want vooral, ik zat tak ino deso. Wat mij confronteren wali, of want tramai contact want trasani. Nee. Wat mij tak want sani, dan mag leverkritiek een man als je daar. Ik tak dat hier, maar jullie, want asansi no deso so. Ik kan tegen me keihard. Mio accepteren, if mi sap tak mi fout, of tak mi normaal voldoening. Toch? En dat na sani. Na lekte tramai konto, na matak ay tramai fring money amana fisi. Amana fisi. Toch? Dat may takito. Ang tama sit ba padaro ko? To? Da tramay bari well. Tramay longo. Tramay fringa moni tramay longo ko teke malater des long ko samang. Asat no bung leksa namang kogo nawang opbouwen fu konre. Umek grap so mayari ko charamang no recht. To? Isa trama bede to matak ay 20 y lanti pai disida. Da manegaro ko. Ko garo ko dusan ko bawo kontra e fulo bu kontra mo tegi wan sana maluku ja luko men doti de mai fringito yesi to luko sta ko doti sampo da peto if asem man is ko ide Miami foto ama outro wan pro No. ama hospital tapagro no amane duena telemanga abe itran de mai kismani dito data mande da ene egi kondre da mana trobi de man natuurlijk kompis lid ja zo streft tapasan. Dus me sorry fa alibi distang. Daarom unulik sa damang u kenki u mind, u kenki u denki. En tewa may duang bungroko u kustramang. Uno giwa mang idee ta kamang gwe uita kontra of wan yagama of wan fernita kamang. Want you know man do aroko sa sani. Gados hep unu alama fu duang igi roko. Lek fa you e duang journalistic roko. To kan mi no man doen. Mi kan jiwa interview maar mi no man journalistiek lek van je. Bijvoorbeeld. To mi bede jarenlang brandweerman. To kan daar roko dat de uitgeten heb gimi. Maar nu is iemand tweede is aan het media tak mi kan jiwa landbouw. To en dis na sani. Go roko na is schil sa gado giu. No go lukuf go kier trama of sang. Nanga dat ko nebo voor u. Daarmee gaan we niet vooruit. Go bouwen kontra op. U mek tumsi voor grap. U lasi furu. U potus refa bakati dedi. No te we lukuta. U si chin kontra to. Aruba bonaire. Ala de kontra halsana in. To. You want offer pleegster. Amai sente kwan verpleegster. Jaso amai asmai gweliba kontra go dape. 12 if eventjes semandi. Anu de mano basta moro. Ida bito. En deze dingen moeten we gaan nadenken. Kom met hoe kondre mooi, kom met hoe kondre aantrekkelijk goesrefi. En dit is naar mijn boskopu. Nieuw Suriname, Deving. Nog wat thema dat. Maar ik was niet op de hoogte dat jullie bestonden of zo. De partij had al 2 zetels. Toch? Deze partij moet groter worden. En vanaf dit ik naar Mina voorzitter. Ik kan de wat voorzitter, maar ik kan maar integer, nou eerlijk man. Isabito. En dit is na onopbouw. Kijkers, dan wil ik u danken voor het kijken. Ik ben Krishna Lakpat van Kulturu TV en ik wens u een fijne dag verder. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je snapt wat toch?
me ati, Srana. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In me ati, Srana. Suriname, yeah, yeah, yeah. Soms zie, soms sta, maar je blijft Suriname. Misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland.